Deze bagger komt uit het kanaal de Wiedegreunse-Ljouwert. Gewoon wij wordt het sliek opslaan in depots. Maar het kan ook gebruikt worden als fundering van dieken. En dat is een uitkomst. Ja, dat wordt oors in een depot opslaan en dan loopt het voor eeuwigheid. Nou, dat is belastend voor het milieu. En als je dat eventueel weer gebruiken kan in een project, nou ja, dan heb je een win-win situatie, zeg maar. En dan kun je ongeveer voor dezelfde centen kun je dit product dan weer toepassen. Er zit wel meer wat extra inspanningen in. Het kost het wel wat meer tijd, want de productie is net zoals wij. De rest van de dik loopt gewoon in gevreesde asfalt met een beetje cement er terug in. Ja, dat kun je in grote slagen kleermeidje. En dit is zoals we nu besjuggen in slagen van maximaal 300 meter dijs. De bagger minkt met kalk en cement is twatten op het stik tussen Bitgemolen en Stienjes. De onlist van het dik rint door de proef wel vertraging op, want het hier van Zimmer al kleerwezen matten. Om te beginnen dit hier een soort rijd had, wie het baggersliek nog net droeg genoeg om te broeken. De komende maanden wordt uitzocht wat de beste methode is om het sliek te verwerken. En dat doe je op twee methoden. Daar heb je twee verschillende walsen hebben we daarvoor. De ene is een bandenwals en de andere is met een ijzeren wals. En die verticht je op een verschillende manier. En vanuit deze proef kun je zien zeg maar, wat er het effect van is. Ik heb wel wat terughoudende houding erin, want het is een natuurproduct waar je bepaalde dingen mee doet. En daar kun je nooit helemaal zuiver voorspellen hoe zich dat gedragen zal. En dat met de tijd nou, daarom hebben we hier een pilot op dit moment, om dat echt uit te vinden. Wat gebeurt er mee? Maar wat verwacht je er dan van? Zou ik het nou zeg, dan denk ik dat het wel goed komt en dan moeten we het verwerken kennen. De verwachting is dat de nieuwe verbindingswij, de N398, begin november klaar is. Als het goed verrint wil de provincie bagger ekbroeken op oren plakken als diekfundering.